Nee, de commandant was DRA Tijl van commandant. DRA van Rotterdam. Nee, dat weet ik wel. Er zit er wel een taal Maak even een foto van samen. Maak jij even een nieuwe foto van dit? Weet je wat ik gezien heb? Hier, dat ding zat ertussen. Sorry, maar dan even kapsel. Ja. Hoogvaardig daarvoor schakelen we allemaal op de rood. Goed. Geachte aanwezigen, ik zal u allereerst een schets geven van de ceremonie die zo dadelijk gaat plaatsvinden. Als eerste cortège
zullen de dragers van een militair dapperheidsonderscheiding arriveren. Daarna volgt het civiel-militair cortège. Voor de hoogst aanwezig opper- of vlagofficier volgen dan ereroffels, 3 ereroffels. Aansluitend de eerste 8 maten van de mars, de jonge prins van Friesland. Tijdens de taptoe, 1 minuut stilte en het Wilhelmus, verzoek u allen te gaan staan en het militair personeel de eregroet te brengen. Kapel. Hey. Mede-veteranen, dames en heren. Het is vandaag inmiddels de 15e keer dat wij de Provinciale Veteranendag hier in Limburg organiseren. En wel in het centraal gedeelte van Limburg, in ons mooie Roermond, met daar uniek herdenkingspark en goede faciliteiten voor een dergelijke bijeenkomst. We vieren vandaag dus het 3e lustrum van de Limburgse Veteranendag. Dames en heren, voordat ik verder ga, wil ik u mededelen dat ik als voorzitter van de Stichting Limburgse Veteranendag ter gelegenheid van dit 3e lustrum een bericht naar Zijne Majesteit de Koning heb verstuurd met de volgende tekst. Majesteit, veteranen van alle krijgsmachtdelen woonachtig in de provincie Limburg en de EU-regio op 22 juni bijeen op hun 15e Provinciale Limburgse Veteranendag in het Nationaal Herdenkingspark en op het Münsterplein te Roermond betuigen uw majesteit hun diepste gevoelens van aanhankelijkheid, trouw en respect. Namens het bestuur van de Stichting Limburgse Veteranendag, E. Jacobs, luitenant-kolonel van de Verbindingsdienst BD, voorzitter Stichting Limburgse Veteranendag. Dames en heren, heel vroeg in de morgen heb ik van de adjudant-generaal van Zijne Majesteit het volgende bericht ontvangen. Op verzoek van Zijne Majesteit, de Koning, wil ik u allen op 22 juni 2019 te Roermond bijeen ter gelegenheid van de 15e Provinciale Limburgse Veteranendag zijn hartelijke dank overbrengen voor de boodschap die hij bij deze gelegenheid van u mocht ontvangen. Uw woorden van verbondenheid met de koning zijn erg op prijs gesteld. Namens de koning wens ik u allen een goed samenzijn op deze dag toe. Dr. Anders L.H.I. Brummelaar, schout bij nacht, adjudant-generaal van Zijne Majesteit de Koning. Dames en heren, het is mij als voorzitter van de Stichting Limburgse Veteranen een eer en waar genoegen u allen hier welkom te mogen heten. Ik ben bijzonder verrast met zo'n grote afvaardiging van het militair personeel van Allied Joint Force Command Brunsum onder commando van kapitein Linda Schrader. Van harte welkom hier op de Limburgse Veteranendag. Naar de vele genodigden die gehoor hebben gegeven aan onze uitnodiging. Van individuele genodigden tot aan afvaardigingen van militaire organisaties, stichtingen en verenigingen. U zult begrijpen dat ik niet alle aanwezigen persoonlijk kan welkom heten. Ik heet in het bijzonder van harte welkom de commissaris van de Koning in de provincie Limburg, onze gouverneur de heer Bovens, vergezeld van de heer Dolman, de kabinetschef van de provincie. Ik vind het buitengewoon plezierig om u hier weer welkom te mogen heten.
De Drage Militaire Dapperheidsonderscheiding de kapitein buitendienst Elgers, vergezeld van zijn echtgenote. De vertegenwoordiger van inspecteur-generaal Krijgsmacht, tevens inspecteur van de veteranen en reservisten, luitenant-kolonel Badou. De burgemeester van Roermond, gastgemeente voor deze Limburgse Veteranendag, mevrouw Dons de Lees, vergezeld van haar echtgenoot en 4 wethouders van de gemeente Roermond, al dan niet vergezeld van hun partners. Ik waardeer het heel bijzonder dat u in deze grote samenstelling hier bij ons aanwezig kunt zijn. Geachte veteranen, dames en heren. Ik ben zo trots dat ik dit mag meemaken en dat ze zoveel moeite hebben gedaan om hierbij stil te staan. Dat zijn niet mijn woorden, maar 2 weken geleden die van de 94-jarige Jim Healy. 19 jaar oud was hij toen hij als Britse marinier deelnam aan de grootste invasie over water in de geschiedenis. En nu stond hij, Jim Healy, 75 jaar later, samen met andere stokoude veteranen een daverend applaus in ontvangst te nemen. Een applaus van regeringsleiders, honderden genodigden en tienduizenden toeschouwers op die grootschalige herdenking van D-Day, die 6 junidag in 1944, dat onze bevrijders voet zetten op Franse stranden. Een herdenking die ook gepaard ging met ontroerende beelden. Beelden van 3 Amerikaanse veteranen. Zo zagen wij en met ons de hele wereld Tom Rice met zijn broze 97 jaar oude lijf nog 1 keer die parachutesprong boven Normandië overdoen. En zagen we een even oude Don Juan, een K.T. Robbins, zijn Franse liefde van toen weer in de armen sluiten. En zagen we de 93 jaar oude Francis Resta na 75 jaar in tranen het graf van zijn geliefde commandant George Beale bezoeken op het militaire kerkhof hier in deze provincie in Margaten. Stuk voor stuk beelden waaruit veel respect en dankbaarheid blijkt voor onze bevrijders. Eigenlijk een prachtig eerbetoon aan die helden van toen. Maar ik kan me ook voorstellen dat u zich als Limburgse veteraan niet voor 100% herkent in deze oude mannen. Bijvoorbeeld omdat u een vrouw bent, of zeker 60 jaar jonger bent, maar toch ook al jaren veteraan. Of omdat u nooit, zoals zij, een daverend applaus hebt mogen ontvangen voor uw verdiensten. Hun oorlog was immers een klaar verhaal. Zij kwamen als de goede het kwade voor ons verdrijven. Maar hoe anders was het voor wie na de oorlog naar Indonesië moest en daar zijn land moest dienen op niet de mooiste pagina van onze vaderlandse geschiedenis. En hoe anders was het voor u die op vredesmissies ging. Vredesmissies waarvan de meeste mensen thuis geen flauw idee hadden en hebben wat u daar ging doen. En dan is het goed, beste veteranen, dat er deze weken ook andere beelden op tv verschijnen. Beelden die eigenlijk nog veel meer ontroeren dan die van die stokoude veteranen. Want het zijn beelden van jonge Nederlandse veteranen, mannen en vrouwen. Die kampen met de demonen die niet daar bleven, met een lijf dat van hun brein altijd paraat moest zijn. En voor wie het in hun hoofd nog elke dag oorlog kan zijn. Natuurlijk, niet iedere veteraan heeft een posttraumatische stressstoornis. Cijfers hebben het over 4% van 114.000 veteranen. Maar hun verhalen geven wel een indringend beeld van waarmee een militair op missie heeft te dealen. En wat het met je kan doen. Als je bijvoorbeeld naar Kosovo wordt gestuurd met te weinig mensen of te weinig materieel en een onduidelijke opdracht en je andere taken moet oppakken dan waarvoor je bent opgeleid. Of als je naar Afghanistan gaat voor een opbouwmissie, maar dat het een opbouw met lood blijkt te zijn en je dus alleen maar aan het schieten bent. Of als je in een mortierhok zit op die beruchte Sniper Alley in Sarajevo en mensen afgeschoten ziet worden, maar voor toestemming daar iets tegen te doen eerst naar Den Haag moet bellen. En Den Haag naar New York, waar de Verenigde Naties zit. Of als je enkel onmachtig in Srebrenica kan zijn
Een onmacht die je 20 jaar later alsnog kan vloeren. Of als jonge dienstplichtige in een Libanese hel belandt en het je nu dan wel heel erg goed doet om bij terugkeer een oprecht dankjewel te krijgen. Omdat jij in ieder geval geprobeerd hebt om hen toen te beschermen. Dames en heren, het zijn stuk voor stuk verhalen waar de kijker, de burger, niet anders dan stil van kan worden. En kan beseffen hoe weinig hij of zij weet van wat u als veteraan in dienst van ons land heeft doorstaan. Hoe u dus net als die helden van toen al vaak op jonge leeftijd een zekere onschuld verloor. Oog in oog kwam te staan met grove onrechtvaardigheid. En ook kameraden verloor. En dan blijkt toch dat u nog veel meer gemeen heeft met die mannen die nu nog die day na kunnen vertellen. Want de Jim, die zo trots was dat hij die herdenking mocht meemaken, vertelde ook dat zijn landingsvoertuig vlak voor de Normandische kust beschadigd raakte. En zij, ineens in oorlogsgebied liggend, geen enkele kant op konden. Terwijl niemand hen ooit had verteld wat ze in zo'n situatie moesten doen. En de veteraan Francis, die huilend bij dat graf in Margaten stond, zag in de strijd nog veel meer makkers sneuvelen. Hij is zich daar altijd schuldig over blijven voelen. Zij verloren hun leven en hij niet eens zijn zwaar verwonde been. Jaren heeft hij niet over de oorlog willen spreken. Zelfs zijn vrouw en kinderen wisten niet eens dat hij in het leger had gezeten. Ook hij bleek uiteindelijk aan PTSS te lijden. Beste veteranen, ik hoef u eigenlijk helemaal niet te vertellen hoeveel u gemeen heeft met deze stokoude collega's. U ging immers, net als zij, naar een ver en vreemd land. Om u, net als zij, in te zetten voor vrede en veiligheid van anderen. En, net als zij, daarbij te vrezen voor uw eigen leven. En dan kan ik me voorstellen dat het schuurt. Het gemak waarmee die veteraan van toen op het schild wordt gehesen. Tegen een veel minder vanzelfsprekende massale hulde aan de veteraan van nu. Een veteraan als u. Toch zou ik u zeker dit jaar willen vragen, dit jaar waarin we de 75-jarige verjaardag van de bevrijding gaan vieren en u hier op uw 15e Limburgse Veteranensdag bent, om uitgerekend dit jaar zou ik u willen vragen het overdonderend applaus dat Jim in ontvangst mocht nemen, ook als het uwe te beschouwen. En daar net als hij bijzonder trots op te zijn. Want u bent het die zijn stokje overnam en zich net zo goed, met gevaar voor eigen leven, inzette voor vrede en veiligheid. Ik ben u daar namens heel Limburg bijzonder dankbaar voor. En daarmee ook bijzonder trots op u. Laat mij u daarom ook een bijzonder fijne en een heel trotse 15e Limburgse Veteranendag toewensen. Ik heb gezegd.
vertegenwoordigers van de krijgsmacht, veteranen, dames en heren, maar ook jongens en meisjes. Ik heet u als burgemeester van harte welkom in onze veteranenstad Roermond. Vandaag voor de 15e Limburgse Veteranendag. En ik wil de Stichting Limburgse Veteranendag namens het gemeentebestuur dan ook van harte feliciteren met het bereiken van dit derde lustrum. And a special word of welcome to our guests from the Allied Force Command Brunson, in particular Lieutenant General Stuart Skeets and Captain Linda Schrader, Commander of the International Military Detachment. It is and stays important that we attend this Veteran Day together. Our shared commitment to the peace and freedom must and will always continue. Together, we remain committed to the important human rights that often young men and women have fought so hard for. Veteranenstad Roermond vindt het belangrijk dat er voor de vele veteranen in ons land, van alle generaties, een plaats is om te herdenken, te ontmoeten, maar ook om te vieren. En vandaag doen we dat in het herdenkingspark in Roermond bij het vorig jaar onthulde nieuwe verbindend monument. Dit monument legt nadrukkelijk de link tussen het Indië-monument en het Nationaal Monument voor de Vredesoperaties. En het verbindend monument wil de traditie van het in kameraadschap herdenken van alle gevallenen en van soms moeilijk te verwoorden gevolgen, maar sterk voelbare gevolgen van de inzet voor alle veteranen in de toekomst zeker stellen. In Nederland zijn op dit moment ongeveer 110.000 veteranen. In onze provincie wonen er ruim 5700 van verschillende oorlogen en missies. Sommigen van hen vervulden hun plicht al heel lang geleden, waar de gouverneur het net over had. De Tweede Wereldoorlog, voormalig Nederlands-Indië, Korea, Nieuw-Guinea. Andere recenter in Libanon of in de Sinaï, of nog recenter in brandhaarden zoals het voormalig Joegoslavië, in Irak, in Afghanistan of in Mali. En ook op dit moment werken nog steeds militairen in de wereld aan vrijheid en vrede. Elke soldaat en elke veteraan zet zich in of heeft zich ingezet voor iets dat uitstijgt boven hun eigen belang. Vaak op verre en onherbergzame plekken en met gevaar voor eigen lijf en leden. En heel vaak wordt daarbij het hoogste offer gebracht in het belang van de vrede. Ik was er in Normandië bij die herdenking van 75 jaar D-Day. Ik wilde het heel graag zien en ook voelen, omdat voelen nog langer bij je blijft dan woorden. En ik heb het gevoeld. Ik heb daar gestaan en een heel klein beetje begrepen wat het moet zijn geweest, 75 jaar lang. Zo lang geleden, maar nog zo dichtbij als je daar staat. Als je de resten ziet van de Atlantic Wall. Als je de leeftijden ziet van de gesneuvelde soldaten. Aan alle kanten, moet ik zeggen. Ook aan Duitse zijde. Ik heb het veteranen horen zeggen. Ik was nog zo jong. Maar degene waar ik tegen vocht, was nog jonger. Ingezet worden om de vrede te herstellen is iets wat in generaties al bestaat. Zo ook het behoud van die vrede. Het moet in alle generaties blijven bestaan. Ik ben er dan ook heel trots op dat Pepijn Afman, onze jeugdcultuurburgemeester, hier ook is. Hij is nog heel jong, 9. Een generatie die over 10, 20, 30 jaar hier moet staan. Hij heeft ook de potentie om burgemeester te worden overigens, maar dat is iets anders. Er zullen nieuwe mensen moeten opstaan om de vrede te bewaken, te bewaren, soms te bevechten, bij voorkeur niet, maar in alle gevallen om door te geven. Hier, overal in de wereld en ook hier in Roermond. Ik besef mij, wij beseffen ons terdege dat de wereld er anders uit zou zien zonder u veteranen. Van alle generaties. En ik zeg daarom namens het gemeentebestuur, namens iedereen die hier aanwezig is, ook tegen uw familie die ook een offer bracht. Dank jullie wel.
Dit is ook het moment om stil te zijn. Met veel respect op te brengen bij de offers die zijn gebracht tegen talloze missies. Het is ook niet voor niets dat deze dag begint met een herdenkingsplechtigheid. Vandaag uiten wij onze waardering voor het moeilijke en risicovolle werk van onze veteranen. Volgende week doen we dat landelijk. Welgemeend en vol overtuiging. Vandaag laat Limburg en de veteranenstad Roermond van dichtbij zien dat we die dankbaarheid niet vergeten en zullen blijven uitdragen. Thuiskomen in Roermond mag vandaag ook een beetje. Thuiskomen na een oorlog is een opgave voor de rest van je leven. Dat betekent ook dat de partners, de kinderen en soms ook dienstkinderen niet altijd zonder die oorlog leven. Laten we dan ook het thuisfront niet vergeten. De Veteranendag is er niet alleen voor de veteranen zelf, maar ook voor iedere familielid dat erbij wil zijn. In mei dit jaar werd het Orange House in Libanon geopend. Een ontmoetingsplek voor veteranen die deelnamen aan de Univel-uitzendingen. In een uitzending van het NOS-journaal vertelde veteraan Ad de Bruin: na die missie werd ik bedankt voor mijn diensten. Ik zat daarna nog 2 jaar in het leger, maar moest in Nederland meteen mijn blauwe baret wegdoen. Men zei, je bent nu weer in Nederland. Het leven gaat gewoon weer verder. Je moet weer normaal doen. Gelukkig weten we ondertussen dat het belangrijk is dat er aandacht en zorg is voor de psychische of lichamelijke problemen van veteranen na een uitzending. Ook na hun diensttijd hebben zij recht op optimale zorg en dienstverlening. Dat dat niet altijd vanzelfsprekend is geweest, is erg genoeg. Gelukkig werd in 2014 die nazorg verankerd in de Veteranenwet. En ik hoop dat mensen er nog heel lang gebruik van maken als dat nodig is. Dames en heren, deze herdenking vandaag is gezegend met een prachtig weer. Dat moet je gegund zijn. Daar heeft niemand van ons direct invloed op. Waar we wel invloed op hebben, is de manier hoe wij met onze veteranen omgaan. Roermond wil vandaag laten zien dat wij er trots op zijn. Dat we ons bewust zijn van de offers. En we hopen dat u nog heel vaak de weg naar onze stad weet te vinden. Ik wil graag ook nog een woord van dank uitspreken aan de Stichting Limburgse Veteranendag voor de organisatie. Een woord van dank aan de Marinierskapel van de Koninklijke Marine voor de muzikale opluistering van deze herdenking. En nogmaals voor het prachtige concert afgelopen zaterdag, het Anja-concert. En ik wens u allemaal een hele fijne dag toe in onze veteranenstad Roermond. En ik geef heel graag het woord aan onze jeugdcultuurburgemeester Pepijn. Ik wil graag een gedicht voorlezen van Gitta ten Nijenhuis. Het liefst willen we vergeten. Deze stoffige doos op zolder laten staan. Dit litteken verbergen met kleding. Maar je kan het niet loslaten. Leegte, stilte, maar toch luid. Veel woorden, maar niet te omschrijven. Voor sommigen gegraveerd in geheugens. Bij anderen geleerd met het verstand. De gebeurtenissen van lange tijd geleden. Ze blijven voortbestaan in ons. Als iemand aan mij vraagt, waar kom je vandaan? Ik zal zeggen, ik kom van deze aarde. Als iemand mij vraagt, wie ben jij? Ik zal zeggen, ik ben iemand die zich eenzaam en vreemd voelt op deze aarde. Ik zal zeggen, ik weet het nog steeds niet waar ik aan toe ben. Ik weet het nog steeds niet. Hoe kan ik lachen of huilen? Ik weet het nog steeds niet. Wie ik kan vertrouwen en wie niet.
Ik zal zeggen, mijn dromen blijven zoals een droom. Ik zal zeggen, ik ben de stem van de mensen die niets te eten of te drinken hebben. Ik ben de stem van de mensen die om hulp roepen. Ik zal zeggen, ik ben iemand die zijn moeder, zijn familie, zijn land, zijn dromen heeft achtergelaten vanwege bedreiging, onderdrukking, geweld en onrecht. Ik zal zeggen, ik ben een vluchteling op zoek naar een betere wereld. Nu ik hier sta, vraag ik mij af, hoe kan ik mij gelukkig voelen als ik weet dat de mensen in armoede leven? Als ik weet dat de mensen voortdurend lijden onder angst en spanning, onder geweld en ongelijkheid. Hoe kan ik mij gelukkig voelen als mijn familie zo ver van mij is? Hoe kan ik mij gelukkig voelen als ik weet dat er zoveel onmenselijke dingen gebeuren in deze wereld? Nu ik hier sta, wil ik blijven hopen op een betere wereld. Ik hoop dat we ooit onder de vlag van vrede kunnen leven, elkaar respecteren en geweld en ongelijkheid uitbannen. Nu ik hier sta, zie ik mensen om mij heen met een hart dat klopte voor vrede, voor veiligheid, niet alleen in hun eigen land, maar ook in andere landen van deze wereld. Ik zie mensen die de grenzen gebroken hebben en naar verre vreemde landen zijn gereisd om te strijden tegen onrecht en ongelijkheid, om te strijden voor vrede en veiligheid. Ik zie mensen die op gevaar van eigen leven zijn uitgezonden om een bijdrage te leveren aan een betere wereld. Ik weet dat de mensen hun leven hebben gegeven. Je leven geven voor een betere wereld is het hoogste goed dat een mens kan geven. Nu ik hier sta, buig ik mijn hoofd uit respect voor allen die hun leven lieten in een ver en vreemd land. Nu ik hier sta, buig ik mijn hoofd uit respect voor u allen. Nu ik hier sta, kan ik alleen maar zeggen, vanuit het diepst van mijn hart, bedankt. Veteranen. De W staat voor vandaag de dag dat we ze herdenken. De E staat voor elke dag dat ze hebben gestreden. De T staat voor tijden van pijn en verdriet. De E staat voor einde, dat wouden ze heel graag. De R staat voor respect, dat we allemaal voor ze hebben. De A staat voor aandacht, dat we ze geven. De N staat voor nooit, dat ze nooit worden vergeten. De E staat voor ellende, dat de anderen hebben veroorzaakt. De N staat voor nu, dat we nu vrede hebben. Wij staan hier om respect te tonen voor al die mensen die hebben gevochten voor onze vrijheid. We zijn dankbaar dat we in een land kunnen leven waar we onze mening kunnen uiten. Dat we naar school kunnen gaan en dingen kunnen doen die we leuk vinden. Bedankt. Freedom. We are gathered here today to commemorate the people who fought for us and eventually died for us. What they have seen with their eyes, what they have felt in their hearts, I respect them every day. I think we all do. They have taken care of the freedom what we have now. They have taken care of the fact that I can play outside safely. So thank you.
So thank you for giving us freedom. I'm so thankful for that. You're a great people.
Limburgse Veteranendag en kapitein der jagers Dekker, vertegenwoordiger van de stichting Ontmoetingscentrum Limburgse Veteranen, het Eldershoes, verzoeken een krans te leggen namens alle in Limburg woonachtige veteranen. Dank jullie wel, jongens. Mag ik u vandaag toespreken? En er is al zoveel moois en indrukwekkends gezegd. We hebben in Nederland Veteranendag omdat het werk van militairen zich ver van ons bed afspeelt. In Nederland zijn we alweer bijna 75 jaar gewend aan vrede. We mogen ons thuis en op straat veilig voelen. Dat dit niet vanzelfsprekend is, zien we elke dag in het nieuws. Het betekent dat we nauwelijks militairen zien op straat. Althans, we weten het niet. Op Veteranendag wel. Als we om ons heen kijken, kunnen we de veteranen aan hun uniformen herkennen, met baretten en medailles. Vandaag uiten we onze trots en erkenning voor onze militairen die zich inzetten voor vrede op plekken waar mensen in oorlog leven. Militairen nemen deze verantwoordelijkheid op zich namens ons allen. Dat verdient respect. Niet alleen vandaag op Veteranendag. Ik denk aan het tv-programma Bo en de Veteranen. Ook een manier om het werk van militairen en wat het met hen doet bij meer mensen onder de aandacht te brengen. Eén bijzonder stukje wil ik met u delen. Want in een van de oefeningen uit het tv-programma werd dan tegen een van de veteranen gezegd: je bent veteraan of je bent marinier commando. En dan moest de veteraan antwoorden: nee, dat ben ik niet. Dat is slechts een rol die ik heb.
En daarmee wilden de coaches van het programma duidelijk maken dat je meer bent dan je doet. Dat je nooit helemaal samenvalt met je rol. Je bent meer dan militair, maar ook vader, partner, vriend, voetbaltrainer of buurman. Sommige van deze deelnemers kregen de woorden niet over hun lippen. Want militair zijn is niet zomaar een rol. Iets wat je even doet, waarna je je uniform en medailles in een doos op zolder opbergt. Het militair zijn maakt onlosmakelijk deel uit van je identiteit. Ook na diensttijd. En militairen die de dienst verlaten, kunnen zich afvragen wie ze zijn zonder deze militaire identiteit. Ze voelen zich soms verloren in de burgerwereld. En iemand moet zichzelf opnieuw leren kennen en vaak opnieuw tegenkomen. En ook de kameraadschap wordt gemist. Het gevoel van samen sterk. Maar het denken in rollen en stereotypen is voor iedereen herkenbaar. Misschien inderdaad hebben burgers een overdreven beeld van de militair. Spierballen, woeste baard, norse blik. Of van de veteraan. Blauwe blazer, heel veel medailles. Maar als u hier om zich heen kijkt, kunt u zien dat het beeld veel veelzijdiger is dan dat. Gelukkig maar. En het lijkt een open deur, maar ik wil het vandaag toch benoemen. Omdat ik denk dat de strijd tussen mensen begint met onbegrip en vooroordelen. Want wie zich laat leiden door stereotype beelden of vooroordelen, kan zich niet meer openstellen voor de ander. En dit creëert afstand en verdeeldheid. Een voedingsbodem voor kleine en grote conflicten. En daarom wil ik ons vandaag uitnodigen om dus met een open blik te blijven kijken naar elkaar. Want aan de buitenkant kunnen we niet zien of iemand veteraan is, of motorrijder, of vluchteling, rijk, depressief, vrijgestel, vegetariër of gelovig. En daarom hebben we Veteranendag. Op alle andere dagen van het jaar kunnen we niet zien wie de veteraan is of militair, maar vandaag wel. En burgers kunnen veteranen pas begrijpen wanneer u veteranen erover spreekt, blijft spreken. En daarom wil ik vandaag ook de veteranen uitnodigen hun verhalen met ons te delen en blijven delen. Alle mooie en trotse verhalen, wat u heeft kunnen betekenen voor vrede en voor de maten. Maar ook wanneer het moeilijk was, donker, de oorlogsfilm in je hoofd. Hoe je niet hebt kunnen doen wat je vond dat je moest doen. Want dan gaan we elkaar makkelijker begrijpen en kunnen we elkaar steunen. Want wat u veteranen betekent voor Nederland en betekend heeft, en welke prijs het kost, dat gaat ons allemaal aan. En dat verhaal hoeft de veteraan niet alleen met zich mee te dragen. Daarom hoop ik dat deze Veteranendag een brug slaat tussen burgers en militairen. En dat we op alle andere dagen ook bruggen blijven slaan naar elkaar. Ook met wie we ons niet vanzelfsprekend verbonden voelen. Ook degenen die ons met onze vooroordelen confronteren. Opdat we elkaar kunnen verrassen en verbazen. Opdat we elkaar leren kennen en zo ook onszelf. Omdat niet alleen veteranen bruggenbouwers van vrede zijn, maar wij allemaal. Zo zijn we samen sterk voor vrede op aarde. Amen.
samen met de BA. Met geen personeel erbij. In ver omstreken herkennen. Nee, dat is niet vervelend. Ja, laten staan. Dat is wel anders. Ja. Hier auf Bürgersteig. De biertent.
Esprit, ja. Direct beginnen. Voorwaarts. Mars. Verzamelen Tonkelo, rechter vleugelman. 2 passen voor mij, front naar mij. Rechter vleugelman scheren. Toe! Hoofddeksel naar rechts. Mars. Hoofddeksel naar rechts. Mars. Links. 2, 3, 4. Links. Links. 2 maal hoofddeksel naar rechts. Mars. Weg aan naar de pas. Mars. Rechts, oké. Mars. Rechts, oké.
Tweemaal hoofddeksel naar rechts. Mars. Rechts uit de flank. Mars. Links uit de flank. Mars. Tweemaal hoofddeksel naar links. Mars. Links, 2, 3, 4, links, 2, 4, links. Tweemaal hoofddeksel naar links. Mars. Links, links, 2, 3, hard. Op. Hoofddeksel naar de rechts, opmarcheren naar de rechterhoek van het trein. Hard. Mars. Hoofddeksel naar links, opmarcheren naar midden van het trein. Mars. Hoofddeksel naar links. Mars. Hoofddeksel naar links. Mars. Ja, hoe dat? Paradepas. Mars. Hoofd. Rechts. Hoofd. Grond. Gewone pas. Mars. Aandeling. Op. Vier passen achterwaarts. Mars. 1, 2, 3, 4. 4 passen achterwaarts.